kan het niet. Ik durf niet meer naar binnen. Liefie, luister eventjes naar me. Zeg maar dat ik onwel geworden ben of dat ik ga emigreren. Maar dat wil je toch helemaal niet? Hou op met die onzin. Hou je van hem? Heel veel. Dat is de mooiste en de liefste man die ik ooit ontmoet heb. Wil je met hem trouwen? Ja. Ga dan naar binnen. Geef die man het ja-woord. En dan? Dan komt hij erachter wat ik gedaan heb. En wil hij meteen van me scheiden. Oké, als Danny en jij allebei je mond houden, dan komt hij er nooit achter. Is het met Charlie aan de hand? Waarom moet ik dat dan weten? Sorry. Sorry, ik... Ik weet niet. Zou er iets gebeurd zijn? Zoals wat? Ik weet wel, Rick's vrijgezellen feest. Oh. Ik bedoel vaker dat dat soort dingen uit de hand lopen. Nee. Dank vrouwen. Zou jij nou suggereren dat Rick vreemd is gegaan? Nee, dat denk ik niet. Maar waarom zou Charlie zo... overal? Dames, geen ruzie maken. Ik maak geen ruzie. Als Rick zo belangrijk voor me is, dan snap ik gewoon niet waarom ik dit doe. Misschien omdat je op het punt staat om je weer echt aan iemand te binden. Ja, maar dat doe ik toch zelf? Daar kies ik zelf voor. Ja, maar het is ook eng. Het is een hele grote stap. En jou kennende, hoeveel je ook van hem houdt. Misschien heb je wel een beetje last van bindingsangst. Ja. Ja, dat zou wel kunnen. Heb ik ook niet, natuurlijk, dan heb ik ook niet echt schuld aan het feit dat ik met Danny naar bed geweest ben. Dat wou ik nou ook niet zeggen, maar... Oké. Wil je nog een half uur blijven staan of wil je trouwen? Ik ga maar eens kijken. Het spijt me heel erg. Ik leg het je later allemaal uit. Ik wil dolgraag met je trouwen. Weet je het zeker? Ik heb toch nooit iets zo zeker geweten. Wilt u uw verhaal nog afmaken of begin ik met de huwelijksvoltrekking? We willen graag nu trouwen. Willen jullie dan weer gaan staan? Rick de Jong, neemt u aan dat uw wettige echtgenote, Charlotte Fischer, en belooft u trouw de plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Wat is hierop uw antwoord? Ja. Charlotte Fischer, neemt u aan tot uw wettige echtgenoot, Rick de Jong, en belooft u trouw de plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Ja. Wat is hierop uw antwoord? Oh. Ja. They'll never look the same again, 'cause I know that love, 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 love. De zesde keer, denk ik. Love, love, love.